Even naar de Horny. Ja, we gaan even naar de Horny, maar we zijn afgeleid door alle vette wagens die hier staan. Even kijken of die vandaag wel start. Het is precies een jaar later. Het is weer winter. En 5 graden. 5? Ja, volgens mij wel. Voelt minder. Hier, dikke, wat is dit? Maserati? Ja, Maserati. En de auto staat in een nieuwe opslag. Dus daar een dik Subaru. hebben we allemaal nieuwe dingen om te bekijken. Oh, vet met die dubbele koplampjes. Dat is echt een slee. Jezus, wat een ding. Ik wil ook de hele tijd al die doekjes optillen, maar dat mag niet. Hij is nog mooi gepoetst ook. Wauw. Heel cool. Oh, met echt een bullet grill ook, hè? Ik vind die bullet grill heel dope. Dikke Suburban. Ik vind die Volvo 850 gezichten. Nou. En die? Oh, dit is een Volvo. Oh mijn god, ik heb deze nog nooit in het echt gezien. Wauw, wat is die vet. Mooi hè? Nou wil ik hem ook. Kijk, wat een laag raampje. 1800 ES. Oh ja, kijk hoe vet dat raam. Hele mooie auto. Rolls Royce of Mercedes? Vind ik ook mooi. Maar dan de station versie. Ik vind, Dan moet je kijken, ik vind heel mooi die cijfer. ja, is wel echt mooi vormgegeven. Ho, wacht. Ik kijk eens hier rechts. Ja, Uitsloven. ja, met zo'n hokje. Dit is pas vet. Nash. Deze Peugeot, kijk hoe hoog die op zijn wielen staan. Hoe heet die film? Roger Rabbit auto is dit. Kijk deze dan. Dit is een 4x4 Peugeot. Een zelfbouw of wat? Nee, ja, weet ik veel, dat staat 4x4 op. Dit is echt awesome. Oh my lord, is this for real? Nee joh, dit is gewoon een grapje. Wel Dat, vet of als een runner. maar dat is ook heel raar. Een soort Japans logootje bij een Franse auto. Heel weird dit. Oh, ik zag hem nog niet. Hey. Nou, we de sleutel opsnorren. Heeft hij een beetje... Is die plek van jou? Ja, dat zat ik ook wel te denken. Maar het zit hier allemaal op plekken. En waarom is je motorkap open? Gewoon. Nou. Wat een goed. Heb je er een goed gevoel over? Natuurlijk. Altijd. Ik heb blind vertrouwen in deze auto. Hij is wel... hij heeft wat meer roestplekjes. Huh? Wat? Nou ja. Ja, wat Ja, meer... maar hij heeft buiten gestaan even een paar dagen. Weken. Gewoon een paar meer. Dakloos was. What's under the hood, baby? Good stuff. 6 inlijnmotor. Een gasinstallatie erbij. Ja. Een mooie verroeste nieuwe rem hoofdcilinder. Omdat dat allemaal overheen gespatterd was. Ik dacht ook, let's get rusty. Ja, Het proberen? ja ik volg jou. En nu hopen we dat hij wel start. Het is wel jammer als hij het gelijk doet. Ja, maar dat verwacht ik niet hoor. Doe maar rustig. Oh jee. Gelijk ook weer de accu op. Altijd hè. Maar we hebben de joker bij ons. Ja. Ik ga nog één proberen. Nee. Dit is even een reclamemomentje. Noco, Oh. wil jullie ons sponsoren? Ik wil graag zo'n Mag ding. je- Deze hebben we geleend. Maar we hebben niet genoeg geld om er zelf in te kopen. Maar dat zouden we wel heel graag willen. Want het werkt als een tiet. Oh. Hij maakt geluid. Klik, klik. Heb je hem wel eens gebruikt? Nou, laten we het even proberen. Are you ready for? Ik ga even kijken wat het apparaatje doet. Ja, doe eens. Wel meteen, op tempo. Ja. Die is gewoon aan het laden zo, ja.
Blijven gassen, dan valt hij direct weer uit. Dan moet even warm worden. Ik had dit niet verwacht. Ik wel. Dikke uitlaatgassen. De afhalen? Lekker, Helen. Klinkt lekker. Ja. No way. Ja, Oh, we moeten echt snel weer rustige avonturen. nieuwe rustige Ik ga aan de auto. Nee. Dus blijf subscriben. Hoi joh! Want dan kunnen we meer filmpjes maken met auto's die wel of niet starten. En leuke oldtimers die we gaan opknappen. En ja, we vinden het super leuk dat jullie ons volgen. Want dat motiveert ons ook om meer filmpjes te blijven maken. En laat ook vooral weten wat jullie graag willen zien. Ik wil graag zien dat deze auto het gaat doen weer. Ja, dan gaat hij gewoon uit ook. Start hem! Kijk hem aan. Kijk hem aan. Kijk hem gaan. Wat is dat piepje? Slipt er iets of zo? Nee, misschien wel een motor. Nou, mooi autootje hoor. Ik wou mijn haar in de wind, maar dat is een beetje raar. Kijk, anders doe je hem uit. Oké. Werd dit gefilmd? Ja. Oh god, daar ga je al. Mooi hoor. Oké.
komt hier een beetje aan de bovenkant. Misschien moet je een keer zo'n nieuw dopje erop doen. Nou, wat een mooie auto, hè? Doe de achterkant eens open dan. Kan dat? Natuurlijk. Dat is super zwaar. Oh, ja, als het niet goed is voor de rubbers moet je het niet doen. De scheef lijkt zo. Hij heeft heel veel weerstand, of niet? Ja. Ja, laat Dan maar gaat dan. hij dubbel. Nee. Laten we het niet doen. Nee. Joep. Hey, oh, let's go. Laten we de dag leeg houden. Vette wielen. Toppen eigenlijk. Ook dit is zo mooi gemaakt, hè? Ja. Dag Hornie, we houden van je. Doei. Tot in de zomer Doei. gaan we een ritje maken. Het was een mooie dag. Zeker. De Hornie is gestart. De Hornie is gestart. Ik vind het denk ik wel mooi. Ik ga even naar deze, even shortcut naar de Range Rover. Ik vind deze kleur ook wel erg tof. Ja, dit wordt een van mijn volgende auto's. Maar gewoon deze kleur en dan met die witte, is toch gewoon Playmobil auto's. Dat is toch geweldig? Ik vind hem echt heel leuk deze. Ik wil deze wel. Een briefje achter de deur doen? Ja. Het is ook wel echt Spartaans, hè? Echt heel vet. Die eigeel? Ja. Nou, dit knip ik eruit, hoor. Gewoon vet Dat jij die vet weet, dat mag niemand weten.